Hoi! Hallo jongens, welkom bij Chill React. En jullie gaan weer een Would You Rather doen. Ik doe het heel vaak maar iets, maar nou bent mijn geiske. Mijn geiske. En we gaan nou dus kiezen, dus kunnen we dingen. Was Ja. de rest. Ja, Oké. en dan geven we zin dat de medemens maar is, dus ja of nee. Oké. Wat is de eerste hieke? Nou, would you rather be a unicorn of be a wizard? Dus bist je een unicorn of bist je een tovenaar? Een eenhoorn of een tovenaar? Nou, Ja. eenhoorn. Ja, hetzelfde. Ik zou ook wel een eenhoorn met een tovenaar. Nou. Ik dat is nou een eenhoorn. Nee, eenhoorn. Eenhoorn? Ja. Dan gaan we eenhoorn. Eenhoorn. Go. Oh. 24%. Nou. Eenhoorn is wel cool. Maar Ja. als het een tovenaar is, dan kiest iemand anders voor in een eenhoorn. Zijn maar stik. Oké. Oh. Wat Volgende. moeilijk. Wat moeilijk. Volgende. Would you rather be a robot of be an alien? Dus een robot of een alien? Een alien. Ja, dat is toch vet? Ja. Dat is toch vetter dan een robot eigenlijk? Een robot is gewoon raar. Dat is gewoon een machine. Maar een alien is vet episch. Want daar komt van een andere planeet. Ja, daarom. Go. En iedereen Het is bijna, het is 50-50 bijna. Nee. Nou, Wij hebben de meerderheid. Oké. Wij hebben gelijk. Oké. Would you rather? Would you rather never? Would you rather listen to music again of play video games again? Wosto hebben nooit meer muziek of nooit meer veel videogames? Oeh. Nooit meer videogames. Ik doe toch nooit videogames. Ja, ik wel. Ik moet veel werk van. Ja, maar muziek. Ja, maar de muziek heeft echt in een videogame. Ja, maar wat is dat voor muziek? Van die Sims muziek van... Tutu, tutu, Ja. tutu, Ja. tutu, tutu. Ja, maar dan kies ik gewoon steeds van, dan stop ze de echte muziek in een game en dan is dat klaar. Wat omslachtig. Maar Kies de we muziek. hebben gewoon never play video games never again. Ja. Ja, nou 6%. Wosto hebben iets heel ranzigs eten of was in iets heel ranzigs zwemmen? Als ze moest kiezen. Ja, maar ze zei ze net van, als ze hem helemaal pieten. Het ik zei ze een heel mini hapje, dat krijgt dat misschien pakst. Maar Ja. dat is echt vies. Maar dat is rotten egg, is dus Verrotte ei. verrot En ei en oude oude vis. vis. En ik ben vegetariër, dus ik ken het iets. Echt vis eten. Dus ik denk dat ik dan liever naakt. Naak is zwemmen in Kots. Al het mat, die zin. Al de mensen Oké. met echt nog wel manjes. Dus. If you were stranded on a desert island, what would you do? Would you rather try to escape by building a boat or stay there and wish you get found? Oké, dus als het op een onbewoond eiland komt, Ja. is dan ontsnappend mooi een boot of preelster en hoop ze gewoon als voelwist. Ja, een boot bouwen, sorry, maar dat ken ik gewoon echt niet. Nee, want dat is op de oceaan en komt er een storm is die. Ja, maar überhaupt. En die horen hij nog misschien eten. Zeg maar. Ja, maar überhaupt een boot bouwen. Hoe maak ik dat van? Dat weet ik niet. Dat houdt als huis, maar. Nou, Nee, we gaan stay there and wish you get found. ik wij ben doe lui. dat gewoon en ik hoop... Wij ben lui. Oh. Oh. De meeste minder. Die ben net zeg maar realistisch. Die hebben net terug dat het moeilijk is. moeilijk is om een beetje oké boot te kunnen bouwen. Deze domme hier. Would you rather have the crush of your dreams of would you rather have infinite amounts of your favorite appetizer? Oké, dus Dus ik heb altijd alleen met kaasbroodjes of ik heb maar de crush op mijn droom. appetizer, dat is toch een voorgerecht? Favorite appetizer. Ja, een kaasbroodje kies ik als voorgerecht nemen. Ik ken in principe alles als voorgerecht. Nee. Ja, dus altijd, en dan heb ik liever Nee. de crush, want waarom net? De crush van die dromen. Ja. Ja, maar dat betekent net, dat betekent gewoon dat je verliefd bent op iemand. Ja, maar nee. dat is toch stom, want misschien is die persoon wel helemaal net verliefd op die. Nee, dan zit hij Dus dan ben je vast. super hoog op de boot of verliefd op iemand. Ja. Of de hest een oneindig aantal Ja. van die favoriete eten. Dus ik is voor liefde of eten. Nou, dat is ook steeds eten. Eten Het die is doet hij net hetzelfde. zeer. Maar, eten doet hij net zeer, hè? Op zich. Eten Tenzij maakt het hij echt- licht maar gelukkig. Als het echt supervolle is en dan is het vet vol. En dan... Dan zitten we zagen zo van, Ja, dat mooi, is wel. nou, maar jij chill niet. Nee. Ik zou zeggen, we gaan voor eten. Zo voor Ja. eten, get eten. Oké, maar geniet met mate. Geniet met mij. Oh, maar ik ben net mooi zien. Ja, iedereen kiest van liefde. Wat een vieze zwijmels. Nou, we hebben goed die vind ik. Ja, ik vind High het ook wel. five. High five. Jongens, dit weer weer voor deze dag. Chill React. Ik zou zeggen, reactie, likey, abonneer je. En dan zien we je in de volgende video. Doei!